Dus ik werk met ouderen die dement zijn. En op een gegeven moment was daar een vrouw. Die vrouw zegt tegen mij van... jij komt niet uit Nederland? Ik zeg van... nou mevrouw, mijn ouders komen inderdaad niet uit Nederland. Ze zijn Marokkaans. Oh, oké. Maar ik ben in Nederland geboren. Oh, dan mag je hier blijven. Jij bent hier welkom, jongen. Ik ben welkom in Nederland. Ik merk wel dat onze podcast toch wel een beetje richting de racistische gaan of gay. En dat is gewoon een soort van automatische richting waar wij naartoe gaan. Of wij zijn gewoon racistisch en gay. Beide. Dat zeg ik net. Alles in één. Ik zeg, of we zijn racistisch en gay. Beide. Je wou een Japanse vriendin toch? Ja, kan wel. Ik ben open voor iedereen. Oh, oké. Maar ik zeg je heel eerlijk, Aziaten. Misschien lijkt het niet zo. Maar ze zijn wel mooie mensen. En geel. Dat is wat ik bedoel met misschien lijkt het niet zo. Ik vind ze wel mooie mensen. Maar grappen komen altijd. Ja,